En we beginnen met het bericht dat er een man is opgepakt die premier Pisas bedreigde. Hij heeft zich afgelopen woensdagmiddag op het politiebureau van Almere in Nederland gemeld. En hij is daar gehoord als verdachte van het plaatsen van dreigementen aan het adres van de minister-president van Curaçao, Gilmar Pik Pisas. De man heeft tegenover de politie toegegeven dat hij deze berichten online heeft geplaatst en later weer heeft verwijderd. Hij beweert echter dat het niet zijn bedoeling was om te dreigen en ontkent dat hij de minister-president wilde bedreigen. Hij reageerde op berichten dat minister Silvania zou moeten aftreden. Daar was hij boos over en daarom schreef hij deze berichten aan de minister-president. De verdachte moet voor de politierechter verschijnen op 29 januari volgend jaar. Daarnaast heeft hij een gedragsaanwijzing gekregen. Hij mag geen contact opnemen met de minister-president, direct of indirect, via derde of via